Hoi, ik ben Martijn en deze keer neem ik je mee naar het Openluchtmuseum in Italië. Welkom in Rome. Met ruim 3 miljoen inwoners is dit de hoofdstad van Italië. En Rome ontstond lang geleden, 753 jaar voor Christus. Het zit vol met oude gebouwen, kunstschatten, opgravingen, 280 fonteinen en maar liefst 900 kerken. Kortom, je kan hier heel veel opbiechten. En het staat ook nog eens op de werelderfgoedlijst. In deze video probeer ik jouw reis naar Rome zo goed mogelijk voor te bereiden. En dat begint met de beste tijd om de stad te bezoeken. Ze hebben hier een mediterraans zeeklimaat. En dat houdt in dat de zomers bloedheet zijn, dan kun je zweten als een otter. Terwijl de winters mild zijn met in december heel veel regen. Mijn advies om Rome te bezoeken zijn de maanden april, mei of anders september of oktober. Dwars door de stad loopt de rivier de Tiber. Altijd handig om een herkenningspunt te hebben. Met vooral aan de oostkant al die bekende oude gebouwen. En daar beginnen we ook. Op de plek waar volgens de legende Rome zou zijn ontstaan. De heuvel Palatino. Hier zouden de tweelingbroers Romulus en Remus zijn opgegroeid. Ze zouden hier als eerste hebben gewoond. En het verhaal gaat dat ze zijn opgevoed door een wolf. Het moet niet gekker worden. Vanaf de heuvel heb je een prachtig uitzicht op het Forum Romanum. De plek waar vroeger het dagelijks leven van Rome plaatsvond. En met een beetje inlevingsvermogen kan je er misschien nog wel iets van maken. Op deze heuvel werden vooral paleizen gebouwd voor keizers. Konden ze uitkijken over het volk en zouden ze, omdat ze hoger zitten, bovendien beter beschermd zijn tegen ziektes. Tegenwoordig is dit ervan over, één grote ruïne. Maar wel leuk voor een wandeling. Voor mij is dit echt het openluchtmuseum hier. Je gaat van de ene ruïne naar de andere. En deze is niet te missen, ik denk de bekendste, het Colosseum. We gaan er ook voor terug in de tijd, want 72 jaar na Christus begon de bouw van dit amfitheater door de toenmalige keizer. Om het te bekostigen gebruikten ze de krijgsbuit uit Jeruzalem. Niet heel chic. Uiteindelijk heeft het 8 jaar geduurd om hem af te bouwen. De opening werd toentertijd groots gevierd met spelen die 100 dagen duurden. Hier vonden echt de meest bloeddorstige gevechten plaats. En niet alleen tussen gladiatoren, maar ze lieten bijvoorbeeld ook 4 olifanten tegen elkaar uitkomen. Je kan het je tegenwoordig niet meer voorstellen. Het Colosseum kun je dagelijks bezoeken. Een ticket kost €16. De link om die tickets online te kopen staat hieronder in de tekst. Is ook echt een aanbeveling, anders kan je uren in de rij staan. Zometeen nog meer oude gebouwen. En je hoort wat de boete is als je op de Spaanse trappen gaat zitten eten. Maar eerst is dit de luxe shoppingstraat van Rome, Via Condotti. Je vindt hier allemaal de winkels waar je heel veel geld kunt uitgeven. En is alles dan zo duur? Nee hoor. Ga je een paar straten verder, dan kom je uit bij winkels die een stuk goedkoper zijn. Naast het winkelgebied heb je ze hoor. 135 tredes, ik heb ze net allemaal geteld. De Spaanse trappen. Die lopen van Piazza di Spagna naar de Franse kloosterkerk Trinita di Monti. En dan zal je denken, een Franse kerk, Spaanse trappen, hoe kan dat? Nou, daarvoor gaan we terug naar de 17e eeuw. Toen stond hier op het plein namelijk de Spaanse ambassade. En vandaar ook de naam Spaanse trappen. Rome wordt overspoeld door toeristen en dat is op zich niet gek, want het is een prachtige plek om te zijn. Maar de gemeente vond sommige toeristen toch iets te onbeschoft en heeft daarom strenge regels ingevoerd. Er zijn boetes, bijvoorbeeld het zitten en het eten op de Spaanse trappen. Daarvoor kun je een boete krijgen van €250. Kassa. Voor de trappen vind je dit beeld van de lelijke schuit, Fontana delle Barcaccio.
Niet dat het een lelijk beeld is, er gaat namelijk een heel mooi verhaal achter schuil. In 1598 zou de Tiber buiten zijn oevers zijn getreden. En toen zou deze lelijke schuit hier zijn aangespoeld. In deze video krijg je niet 1, maar 2 landen te zien, want dit is Vaticaanstad. Een eigen staat midden in Rome met maar 800 inwoners. Nonnen, priesters, kardinalen, de paus, maar ook de Zwitserse garde woont hier. En die laatste moet zorgen voor de veiligheid. En het verhaal gaat dat zij onder hun outfit een pistool dragen. Kortom, niet 1, maar 2 blaffers. Wist je trouwens dat de weg naar de basiliek inloopt? Dat hebben ze speciaal gedaan, zodat de Sint-Pieter nog groter lijkt. En elke zondag komen hier duizenden gelovigen bij elkaar voor de wekelijkse zegen van de paus. En die is exact om 12 uur. Buongiorno. Je kan trouwens ook geld besparen in deze stad, want overal heb je waterfonteinen. Heel makkelijk om je fles even opnieuw te vullen. En dat scheelt je bij de gemiddelde toeristische attractie toch weer 2 of 3 euro voor een nieuwe waterfles. En deze mag er ook zijn, het best bewaarde gebouw uit de Romeinse tijd, want hij staat er nog helemaal, het Pantheon. Met aan de binnenkant een open lichtkoepel. En dat betekent als het regent dat het water hier ook naar binnen komt. En die opening hebben ze gemaakt zodat je in een directe verbinding staat met de hemel. Op heel veel plekken hebben ze voorschriften voor kleding. Een korte broek wordt geaccepteerd, maar een blote rug absoluut niet. Dus als je slim bent, trek je altijd een t-shirt aan om teleurstelling te voorkomen dat je niet binnenkomt. En tegenwoordig is het Pantheon een van de 900 kerken hier in Rome. Zometeen hoor je hoeveel geld er per dag in de Trevi-fontein wordt gegooid. Vind je wandelen leuk? Dan zou ik deze oude volkswijk niet overslaan. Trastevere. Bekend vanwege de hele smalle straten, de gekleurde huizen en de heerlijke restaurants. Want ook de innerlijke mens moet af en toe een beetje verwend worden. I wish I could make you stay, 'cause baby I love you. Why you tryna break us up, when I'm tryna build it up. I wish I could make you stop, 'cause baby I love you. Of je gaat naar Villa Borghese, dat is een heel groot stadspark. Vroeger was het eigendom van een rijke familie, die heette ook Borghese. Maar de gemeente heeft het opgekocht en heeft er nu een open stadspark van gemaakt. Kan je dus heerlijk wandelen en genieten van heel veel kunst. If I don't get you, shawty, you bring out the sweetness of my life. Oh yeah. Mocht je nou met je geliefde nog een punt zoeken voor een mooie zonsondergang, en je weet nooit wat er nog meer gebeurt natuurlijk, dan zou ik zeker gaan naar dit punt in het park. Het is er 's avonds echt schitterend. 30 meter hoog en 20 meter breed. Dit is hem, de bekendste fontein van de stad, de Trevi-fontein. Bekendheid kreeg hij door al die films waar hij in zat. En tegenwoordig is het de selfie-stick hotspot van Rome. Dit verhaal heb je misschien wel een keer gehoord. Want als je met je rug naar de fontein gaat staan, je ogen dicht doet en denkt aan Rome, en vervolgens met je rechterhand over je linkerschouder een muntstuk in de fontein gooit, dan zou je zeker terugkeren in de stad. 2 muntstukken, dan zou je hier de liefde van je leven tegenkomen. Nou, ik heb er dus de vorige keer helemaal niks in gegooid en toch ben ik terug in de stad. Hoe is het toch mogelijk? Ze vissen hier trouwens ook elke dag. Niet naar vissen, maar wel naar geld. Per dag wordt er namelijk zo'n 3000 euro uit de fontein gehaald. En dat wordt gedoneerd aan goede doelen, vooral aan de arme mensen hier in Rome. Mocht je overwegen een drone mee te nemen, ik zou hem lekker thuis laten, want het oude centrum van Rome is dronevrij. De boete is meer dan 500 euro of zelfs 2 jaar gevangenisstraf. Tussen al het oude geweld heb je een relatief jong gebouw staan in het centrum. Het monument voor Vittorio Emanuele II. Dat was de eerste koning van Italië en met dit gebouw herdenken ze de eenwording van het land in 1861.
En het is groot en het heeft ook allemaal bijnamen zoals de typemachine, het gebit en de bruidstaart. Nou, ik zou zeggen, maak ervan wat je zelf leuk vindt. Als je goed kijkt zie je door het oude centrum een hele brede straat lopen. En ook dat is weer een verhaal apart. Daarvoor gaan we terug naar net na de Eerste Wereldoorlog. Toen had je hier leider Mussolini. En die wilde een weg hebben van zijn kantoor naar de oude stad. Daarvoor moest alles wijken, alles moest plat en 4000 mensen moesten verhuizen. Vond je dit nou een leuke video? Geef dan een duimpje omhoog, dankjewel. En wil je niks missen van al mijn reizen? Abonneer je dan op mijn YouTube-kanaal. Dat is helemaal gratis en verrijkt bovendien je kijk op de wereld. Tot ziens. Ciao. Hasta luego.